klinkt als een sympathieke gedachte, meneer Kip. Wanneer gaat de schop de grond in voor die toren? Wij gaan zeker werken aan een netwerkplaza waar mensen elkaar ontmoeten. Een netwerk, dat vind ik dan weer minder toegankelijk klinken dan een... In ieder geval een gebouw waar mensen op de campus elkaar ontmoeten en ook mensen van buiten naar binnen. En we zullen zeker ook deze ideeën meenemen in het ontwerp daarvan. Ja, want het idee is dat als je die mensen van buiten naar binnen trekt, argeloze passanten of buurtbewoners, dat in potentie misschien wel in de toekomst werknemers kan opleveren. Dat is natuurlijk absoluut de jongere generatie die je daarmee zou willen aantrekken. En er zijn ook al allerlei activiteiten die zullen we verder uitbouwen om de basisscholieren en de middelbare scholieren ook daadwerkelijk op de Gemmelot campus te krijgen. Oké, komen we zo nog even op terug. Eerst dat campusidee. Tegenwoordig, ik bedoel, die term is een beetje aan inflatie onderhevig. Ja. Als twee meubelgiganten bij elkaar gaan zitten, is het ook al een campus. Wat maakt daar nou, wat voelt u van die campus? Komt u die mensen tegen in de kantine waar uw sinaasappelsap wordt geschonken? Ja, wij komen die zeker tegen. En de huidige kantine is zelfs zo opgesteld dat het zeer open is om verschillende gesprekken met elkaar te hebben. Dus dat je automatisch met verschillende mensen praat van verschillende bedrijven. En dan automatisch ontstaat er toch een bepaalde kruisbestuiving. Ja, heeft u al een concreet voorbeeld van zo'n kruisbestuivingsmoment gehad? Ja, we zitten regelmatig ook met DSM-mensen aan tafel uit een heel ander gebied. En daar zijn gewoon ideeën voor nieuwe producten uitgekomen. Ja. Want hoe lastig is het, het ging over die werknemers, om de goede werknemers te vinden die nodig zijn voor die 100+ bedrijven op uw terrein? Het is absoluut niet makkelijk, want het zijn specialisten. Het zijn zware specialisten die van heinde en ver komen. Want die worden in het hele land en de hele wereld gewild. Die wonen in het hele land en de hele wereld. Komen ook uit de hele wereld. Hè. Het is een heel divers publiek. Meer dan 20 nationaliteiten al die op die campus hun werk hebben. Maar zeker ook werken we aan een doorgaande leerlijn voor scholieren vanuit de regio. Vanuit de mbo en hbo, vanuit het universitaire onderwijs. Mbo ook? Mbo ook. Het Chill-initiatief is een initiatief waarbij Arcus en Leeuwenborg en Hogeschool Zuid en de Universiteit van Maastricht samenwerken. En waarin leren en werken gecombineerd wordt. Om mensen geïnteresseerd te maken om mensen voor? in hun studie al geïnteresseerd te krijgen en direct de relatie met wat in het bedrijf gebeurt te laten ervaren. Ja, want het diepste probleem is misschien wel het woord chemie. Dat nog altijd een soort van saai, toverachtige connotatie heeft. Niet sexy. Nou ja, vooruit. Wij zitten in biotechnologie. Oh, dat klinkt heel sexy. Dat is al een stuk sexier. Ik denk dat dat eigenlijk wel meevalt. Je merkt ook op scholen dat er steeds meer mensen daar geïnteresseerd in zijn. Alleen het is misschien niet direct voor de hand liggend. Hè. Dus terwijl het zoveel producten bestrijkt, van sinaasappelsap tot die mobiele telefoon die we allemaal vast. Maar dat moet meer duidelijk gemaakt worden voor de leek dat ook zo is. Dat chemie bijna overal voorkomt. Ja. Dat klopt. Ja. Nou, wij doen een voorschot, want u bent eigenlijk bezig met de natuur na te bootsen op een synthetische manier. En vaak is die manier dan nog sterker en beter dan in het echt. Dat hebben wij ook, maar dan op muziekgebied. U kent Ramses Shaffi, dat is de natuur. Wij hebben een synthetische kopie daarvan, maar die is beter. En die komt uit Limburg en die heet Jork Stam. Amsterdam, de mensen zijn gaan slapen. De auto's en de fietsen zijn levenloze dingen. De stad behoort nu nog aan een paar enkelingen zoals ik. Die houden van verlaten straten, om zomaar hardop in jezelf te kunnen praten. Om zomaar hardop te kunnen zingen. Want de auto's en de fietsen zijn levenloze dingen. Als de mensen zijn gaan slapen. Het is zo stil in Amsterdam. En godzijdank niemand die ik tegenkwam.
Het is zo stil in Amsterdam. De mensen zijn gaan slapen. Ik steek een sigaret op en kijk naar het water. En ik denk over mezelf. En ik denk over later. Ik kijk naar de wolken die overdrijven. Ben dan zo bang dat die eenzaamheid zal blijven. Dat ik altijd zo zal lopen op onmogelijke uren. Dat ik eraan zal wennen dat dit zal blijven duren. Als de mensen zijn gaan slapen. Oh, oh, oh. Het is zo stil in Amsterdam. Ik wou dat ik nu eindelijk iemand tegenkwam. Meneer Kip, door die producten profiteren we eigenlijk allemaal van wat er op Gemmelot gebeurt. Hè? Maar iets directer, wat heeft de Limburger aan Gemmelot Campus? De gemiddelde Limburger. Het creëert natuurlijk heel veel werkgelegenheid. Maar vooral voor de allerknapste koppen. Die zeker. De eerste groei is de groei op de campus zelf. En de doelstelling is om van 1200 kenniswerkers nu naar 2500 kenniswerkers te groeien. Maar de ervaring leert ook dat daaromheen heel veel andere banen ook gecreëerd worden. Als je kijkt naar de Brainport 2020-studie, dan is daar echt goed naar gekeken. En dan zie Dat je is een soort idee dat het zuidoosten van Nederland... als kenniseconomie een groei doormaakt. En elke kenniswerkerbaan levert 10 andere banen op. En dat zit deels in allerlei services die worden afgeroepen in de regio. Een schoonmaakbedrijf. Een schoonmaakbedrijf, materialen die je nodig hebt, die je wilt laten maken. Dus in de metaal, allerlei, in de maakindustrie. Maar zeker ook bedrijven op de campus die verder groeien en daarmee ook productie in deze regio genereren. En het derde voorbeeld is bedrijven in de regio die kennis maken van de kennis. Die gebruik maken van de kennis die op die campus gegenereerd wordt. En daardoor zelf ook succesvoller worden. Dus eigenlijk op verschillende manieren een brede toename van het aantal werkplekken. U zegt net wel, de interessantste banen die worden vaak opgevuld door mensen die van heinde en ver komen. En niet uit Limburg. De kennisbanen worden opgevuld door mensen die kennis kunnen leveren. En deels zal dat zijn door de mensen die ter plekke opgeleid worden aan de universiteit, aan de hogescholen. En deels van verre. Waarom zit u eigenlijk in Geleen? Isabionix is begonnen als een spin-out van DSM, dus dat is een zeer logische plaats. Maar als je ziet in de voortgang die we eigenlijk gemaakt hebben, is dat wij een eigen FNF-lab, een geur- en smaakstoffenlaboratorium, dat kregen wij vrij snel voor elkaar. We hebben daar 2 maanden over gesproken en na 2 maanden was het al operationeel, om het zo maar eens te zeggen. Dit jaar hebben we in juli een biotech-laboratorium en wat zeker niet eenvoudig is om een biotech-laboratorium te beginnen. Ik denk dat we Want dat kost gewoon fysiek een hoop geld en moeite en kennis om dat te bouwen. Zeker de apparatuur en hetgene wat er allemaal in zit, dat doe je niet zomaar even. Ook een laboratorium is pas effectief als er meerdere mensen werken. Met 1 of 2 doe je daar, is dat te weinig, zeg maar. Ik denk dat we gesprekken in mei zijn begonnen en 1 juli zijn we actief begonnen. Is onze eerste medewerker daarin begonnen en we zijn nu langzaamaan aan het uitbreiden daarin. Oké, dus als beginnend bedrijfje in deze sector is het handig, want er ligt ook geld klaar voor bedrijfjes die willen beginnen? Het tweede wat een startend bedrijf als een innovatief bedrijf nodig heeft, is toch ook een financiële infrastructuur.
Nou, in Limburg hebben wij het LIOF, Limburg Ventures en het Innovatiefonds. Die zeker Isobionics supporten, maar ook andere startende bedrijven. Wat absoluut noodzakelijk is voor het succes van dit soort bedrijven. Ja, en even voor het idee, daar wordt gemeenschapsgeld geïnvesteerd, maar het idee is dat het ook weer terugkomt. Ja, wij brengen dat netjes terug. Ja, en is er zicht op wat de toekomst u dan zal brengen? Want in India, in China lopen natuurlijk veel meer knappe koppen rond, die misschien ook nog minder geld kosten. Dus waarom zou u niet over een tijdje, als het echt begint te lopen, met uw sinaasappelsap naar India verhuizen? Nee, de ontwikkeling zal in onze ogen eigenlijk altijd wel hier blijven. Gelukkig gaat de Universiteit van Maastricht is en komt op Gemmelot. Daar worden biotechnologen opgevoed en daar hopen wij in de toekomst onze stroom van nieuwe mensen te krijgen. Dus wij proberen dat echt hier te houden. Ja, meneer Kip, u bent niet zo vaak op televisie, dus wat zou er, dit is de kans om nou te zeggen wat er nog beter zou moeten aan de omstandigheden in Limburg om van Gemmelot een groot succes in de toekomst te maken, voor zover het dat nog niet is in uw ogen? Nou, ik denk dat het cruciaal is dat de partijen die nu zijn begonnen aan een samenwerking, dat die ook doorgezet worden. Dus de opleidingen? De bedrijven, de kennisinstellingen en de overheden, de provincie Limburg, die hier een traject zijn begonnen. En hebben die dat allemaal goed op het netvlies staan? Of zegt u van, nou... Ze hebben het goed op het netvlies en we hebben met elkaar afgesproken dat we in ieder geval 10 jaar aan de slag gaan. En dat is bijzonder. Vaak in deze tijd beginnen we aan iets en dan hebben we 1, 2 jaar en dan moet het al resultaat hebben. Nee, hier hebben de partijen gezegd, we gaan daar 10 jaar mee aan de slag. En ik denk dat dat ontzettend belangrijk is dat we dat volhouden. Oké, resultaat tot nu toe is ook deze blauwe kabel. Misschien kunt u daar nog even wat over laten zien. Misschien nog een van die champions die daar zitten. Een vinding al een tijdje geleden gedaan. Hè. Kun je zien hoe lang het duurt voordat vindingen uiteindelijk tot resultaat leiden. De sterke vezel, de DSM-Dyneema-vezel, in 2 heel verschillende vormen. Dit is een scheepskabel, waarbij je dus een lichte kabel hebt die enorme krachten kan doorstaan, zodat een schip daaraan gebonden kan worden. Maar datzelfde materiaal dat gebruikt wordt in een heel dun vezeltje, wat vervolgens als hechtdraad gebruikt wordt in uw lichaam. 2 totaal verschillende toepassingen van dezelfde vinding. En deze is van veel recentere datum. Limburgse vinding. Ja. Dank u wel, heren. En succes de komende 10 jaar. Wij sluiten af met die Limburgse vinding, met die pianomuziek, die kopie van Ramses die eigenlijk beter is. Ik dank u voor dit gesprek. En ik denk dat we met andere ogen nu voorbij DSM rijden, als we over de A2 chasen. Bij die lichtjes en die buizen. Jork Stam en Ramses Shaffi. De wereld heeft mij failliet verklaard. Ik heb me nog nooit zo schoon en licht gevoeld als nu. Ik heb me nog nooit zo goed en bevrijd gevoeld als nu. Weg met de kroegen, weg gezuip. Weg zijn de katers, de dronken flaters, de glazige morgens en hun zorgen niet te betalen. De wereld heeft mij failliet verklaard. Het is een verbazingwekkend lot waar men mij mee stoorde. Een verbazingwekkend slot van wat eens bij mij behoorde. Geen parasieten, geen gevrij, geen gestroop meer, geen gevlei, geen gelek meer. Het is voorbij, niets meer te halen. De wereld heeft mij failliet verklaard. Het is een geschenk van God en niet van de maatschappij. Een geschenk van God. En dit is wat hij zei: je moet weer werken, je moet weer zingen, je moet weer spelen, je moet weer geven, je moet weer lachen en beleven, je moet weer stralen. De weg is vrij, de weg is open, de weg is mateloos van mij. Zonder bagage kan ik weer lopen, want ik ben nu vogelvrij. Oh, de wereld heeft mij failliet verklaard. Ik ben ontstegen aan het groot krakeel. Ik ben ontslagen aan het maffe oordeel. Ik heb niets meer te verliezen. Ik heb alleen te winnen, te beminnen, te beginnen. Ik ben niet meer te achterhalen.